Met die massacado pardon. Met wie jaar offer die hem. Met wie prijzen die hem. Die hem. De mi memre Jezus samen door die pano in die moro mi sagrai. De mi memre Jezus samen door die pano in die moro mi sagrai. Nooit, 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 pano in die moro mi sagrai. De mi memre Jezus samen door die pano in die moro mi sagrai. Share alsjeblieft. Wil je deze live sharen voor mij? Goedemorgen Surinamers, goedemiddag. En voor arme volgers, een beetje moe, maar goed. Ik heb besloten toch vandaag een live te maken. Ik wil iedereen bedanken die mij volgt, die mij share. De mensen die nu binnenkomen, nogmaals goedemorgen, goedemiddag voor mijn buitenlanders. De Surinamers die in het buitenland wonen. Many thanks voor het sharen ook. En mij volgen. We hebben één moeilijke dag gehad. Mensen die mij vaak volgen. Ik heb een live gemaakt gistermorgen. En ik was de hele dag weg. En het is triest wat gebeurd is. We kunnen het niet goed. En we kunnen ook niemand de schuld geven. We moeten soms niet emotioneel, maar soms moet je zaken rationeel bekijken. Ik heb meegedaan met die protestactie. Ik was ook daar. Een aantal mensen me hebben gezien. Maar laat mij terug even gaan op de bewuste dag
dat mij zo rond 11 uur, voor mij half 12 was dat ik gevraagd werd door een onbekende persoon hoor, ik ken die persoon niet, dat ik me moest verkasten vanwege veiligheid. En ik heb gehoor gegeven, ja. Ik moest me verkasten omdat er bepaalde signalen waren dat de mensen die kritisch zijn op de regering, dat ze die zouden targeten. En ik moest me direct verkasten en ik ben vertrokken. En ik heb duidelijk gezien, ik weet niet wie de heren zijn hoor, die me eigenlijk tot de wagen op een bepaalde afstand hebben gevolgd. En ik denk van dit gaat fout gaan. En zeer fout. Volgens, je mag zelf weten. Je weet, ik zet niet alles op Facebook. Maar ik ben zelf slachtoffer nu. Weet je, ze hebben 2 bedrijfsauto-ramen kapot gemaakt. Maar ja, dat soort dingen plaats ik niet op Facebook. Want je gaat dingen gaan creëren. En wanneer je dat soort dingen gaat sharen, ga je een soort hype gaan. Er treedt een soort hype op. Dus wanneer mensen me uitschelden van ja, dit en dat, naar die live van gisteren. Weet u, we zijn allemaal Surinamers. En mensen, jullie moeten goed luisteren. Ik ben niet emotioneel bezig hier te praten. Rationeel praten. Ik zit al hier ongeveer 2 jaar lang. En mijn eerste live van 2023 heb ik gezegd. 2023 nummer 7. De mensen die me vaak volgen. En die dat kunnen beamen. Want mi takasani. Dus alles wat er in 7 voorkomt. Broedo of fadong. If you no lookbo. Dat heb ik ook gezegd. Ik heb een uitlating gedaan gisteren. En men denkt dat ik een bepaalde groep bedoelde. Maar van hieruit, als de inlichtingendienst van deze president, van deze regering Santoki Brunswijk, we moeten niet alleen naar Santoki kijken hoor. Want tegenwoordig Kautere ben je mede verantwoordelijk voor dit alles wat gebeurd is als regering. Ik heb hier vaak gezeten en dingen naar voren gebracht. Ik heb ook, ik kan me niet herinneren welke live, vorig jaar heb ik gezegd, there is something cooking. En regering probeert niet iets te creëren waarbij je een volk hebt een ontevreden volk die protesteert, een volk dat wordt uitgebuit, een volk die honger lijdt. Het staat internationaal bekend dat er een bepaalde climax in onze lieve Suriname, wie Sranan, wordt is gecreëerd. Op Takasa gewoon helder. En president in een verlegen accent. Want ik heb u ook gevolgd. Je moet geen slachtoffers zoeken. Regering.
regering Santoki Brunswijk. Zoek geen slachtoffer. U hebt ook geprotesteerd. En u weet wat er kan gebeuren. Want jullie allemaal die daar bij het top zitten en wanneer het volk honger lijdt, dan moet u dit wel verwachten, ja. Wanneer er dure reizen worden betaald, want u denkt dat het volk blind gaat blijven, dan moet u dit wel verwachten. Regering en de president, u communiceert niet met uw volk. Je noemt jezelf papa, maar het is duidelijk gebleken dat u geen vader bent. Want als vader, met al jouw inlichtingendienst, met al jouw beveiligingsdienst, met alle diensten die duur worden betaald, dan moeten we geen dingen gaan creëren en dingen gaan schuiven voor andere organisaties of politieke partijen. Dan moet u wel naar links kijken of naar rechts kijken. Dat vandaag wij praten over vernielingen. Ja toch? En ik keur het niet goed. Ik keur het niet goed. Want ik ben ook slachtoffer. Regering. Niet wanneer ik dingen plaats, want mensen die me kennen. Ik heb verschillende petten op. Maar if you zelf vast aan een queasy, dat je chara zal lekwang, ai, disi dati. Want ineens, ja, we hebben gemaild naar de CARICOM, we hebben gemaild naar internationale organisaties, we zoeken hulp. We zoeken daar hulp. Maar wat u nu vertelt internationaal, president, regering Santoki Brunswijk, je moet dat eerlijk ook vertellen internationaal. Wat u gedaan heeft in die 2,5 jaar, dat vrijdag, dit is ook gebeurd, moet u ook vertellen internationaal. Je moet niet alleen verhaal A vertellen. Je moet verhaal A en B vertellen. Arrogantie, niet communiceren met het volk, heeft niemand nergens gebracht. Wanneer u denkt macht te hebben en macht te misbruiken, maar u vergeet dat u daar een keertje stond. U vergeet dat u al die buurten, ik wil die naam geen ghetto noemen, al die arme wijken bent geweest om met dezelfde mensen te praten. En wanneer de mensen in actie komen, bent u nergens te vinden, de regering nergens te vinden. Dan komen ineens met jullie Judas gezichten naar ondernemers toe. Ja, dat vrouw kan zitten, hij wacht hier en mosuku disi. Alleen maar 3 gezichten en 4 agenda's. Gaan jullie een volk zo leiden? Zo'n kleine volk? Dat we elkaar moeten gaan vechten?
Dat onze politiebroeders en militairen nu ineens in Parijs, ja toch, ze moeten paraat staan. Maar die zelf ook moeilijk hebben. Want een bepaalde klik, dat moet ook gezegd worden. Een bepaalde klik, ja toch, krijgen Fort Rangers. Een bepaalde klik krijgen D-Max. Wat denkt u, regering? Wat denkt u? Dat Sranan, nazi, dit verder gaat accepteren? En u komt op beeldbuis zo arrogant over. U weet dat er acties gaan zijn. En benzineprijs gaat omhoog. In een pot morgen olie ja fire. Dat heb je daar. Hey, wat zeg je? Ik weet niet als deze regering kan regeren. Ik weet nog niet eens en ik zie niet eens waar het beleid is. Dan heb je minister Raghubar Singh, sorry. Die zegt ja, we gaan alles intrekken alsof het normaal is in de wereld. Zo ga je niet met een volk om. En dan mag je zeggen vorige regering. Maar jullie communiceren niet met het volk. Jullie laten het volk gewoon daartussen. En dat volk is Pina. Nu, u hebt afgekondigd. Maar wie houdt rekening met al die boeren? Die mensen die kippen hebben. Die mensen die groenten hebben. Waar gaan ze hun dingen doen? Want zogenaamd, die wij zelf hebben gecreëerd, moet alles dicht. We zijn een zeldzame volk, regering. En ik heb ook geluisterd naar minister Amoxie. Maar volgens mij moest eigenlijk Chilipsi minister zijn geworden. Die weet precies wat er speelt in deze samenleving. Maar Sabi, dat moet ook gezegd worden. Hij kan niet alles uiten, maar je kan duidelijk zien dat meneer Chilipsi weet wat er speelt in die samenleving. Regering, u hebt Pakito vastgehouden. U gaat het zaak verergeren. Het volk kijkt. Internationale organisaties kijken ook. Je moet denken dat OAS niet weet. U laat uw volk pinaren. U zet uw volk zelfs in. En dan ineens kom je op televisie. Ja toch? Want die speedboot was zo snel naar Domburg. Dat weten we ook. Ja toch? President en vicepresident. Dit hebben jullie zelf gezocht. Het volk heeft jullie gewaarschuwd. Sranan heeft jullie gewaarschuwd. Nepotisme. Familiebevoordeling. Salarissen van families. Salarissen van vrienden. Het stelen van percelen. Het stelen van gelden van de staat. Dan verwacht u
Want u daar bent geweest. En je kent de mensen hun situatie. In toekomst weer Latorango, Flora. Zeg maar waar dan ook. U bent toch geweest? U hebt toch zoveel kilometers gelopen? U hebt toch met de mensen gesproken? En wat doet u? Het tegengestelde. Mijn hart bloedt. En het bloedt echt. Dit hadden wij niet als Surinamers wie Sranan verwacht. U hebt het volk beloofd. U hebt het volk zekerheid gegeven. En wanneer mensen nu opkomen, wanneer het natie opkomt, wil je iedereen sluiten. Je wil internet sluiten. Je wil geen dit, je wil geen dat. U houdt geen rekening met ondernemers. U houdt geen rekening met landbouwers. U houdt geen rekening met niemand. Alleen uw familie en vrienden. En ook de vicepresident. Ook hetzelfde. Jullie moeten niet komen en het volk nog voor de gek houden. En laat me boodschap ook geven. Aan Rafak Sur, aan al die VSB en al die organisaties. Want u praat met ze. Allemaal hun salarissen zijn geboterd. Volk van Suriname. President praat met mensen die de man de biggie autonomie de salaris. De man kiest de belofte van de regering. Dat de man dat ook tegen toch omhoren kool, omhoren rustig. Regering, zo communiceer je niet. Je moet niet denken dat je met ASFA praat. Of je met Kamer van Koophandel praat. Als je met VSB praat. Als je met Rafa Suk praat. En al die bonden. Die ook een eigen chocolade Mars agenda hebben. En ook het volk en werknemers voor de gek houden. Dan verwacht u dat het volk stil moet blijven? Kan toch niet? Ga kijken. Al die bonden. EBS bonden allemaal. Ze gaan een grote mond dicht houden, ja. Ik kan bijna iets anders zeggen. Ze gaan een grote mond dicht houden, ja. Want ze krijgen geld. Ze krijgen vervoer. Aantal journalisten krijgen vervoer. Want ze moeten hun mond dicht houden. Anderen worden op ambassades gezet. Want ze moeten ook hun mond dicht houden. En het volk verder en verder en verder gewoon de diepte in te gaan en hun hersenen te manipuleren. En dan moeten we onze mond dicht houden. Dan komt hij op tv alle soort dingen uitleggen. In plaats het volk moet spreken. Dit is toch internationaal bekend. Als je een volk uitbuit. Dit is toch internationaal bekend. Dat als je een volk voor de gek houdt. Waarom vertel je volk waarom je niet bent weggegaan? Je weet wat er zou spelen als u zou vertrekken. Want de inlichtingendienst heeft die informatie aan u ook gegeven. Men heeft mij gezegd om niet alles te zeggen hoor hierop. Maar regering. Je weet, ik praat niet dingen zomaar. Amasa hoa a review. Amasa hoa a review. Bigi lukama ere. Ere? O bigi luku strefi tu. O bukuliku strefi. Regering. Kom in actie. Regering Santoki Brunswijk. Mek munde ala sa wakashwiti. Kon leg af volk uit. Kon leg af volk uit. Sayo do. En aan een wang.
Juna nga Brunswijk moest knap. Leg volk uit. Dat kan sociaal programma's zijn we doen. Wie voordelen eraan hebben? Mensen, bent u vergeten? Ik had op een live van me gezet. Dat kwam mijn slaggasbom op. Container eten. Hoe sap eten? Dat president heeft misabi. Dat kwam toen man een verrijkde schreefie. Dat we met een volk tampi. Tampi. Ja toch? Oh ja. Mensen, één ding hè. Want ik krijg zoveel van die dingen. Ik zeg net iets van iets. Jullie moeten niet alles afgaan wat op Facebook en op de social media wordt geplaatst. En ook sharen. Voorzichtig ermee. Weet je waarom? Iemand heeft iets gestuurd. En van een militaire truck bij Maisaka. Maar ik heb andere informatie, mensen. Ik hoop dat daarom zeg ik weer. Ik hoop dat de regering na al zijn onderzoeken. Luister goed al mensen. En share jullie deze video. Ik hoop en ik vraag regering, voordat u vinger aanwijst aan mensen en personen, laat uw diensten een goed onderzoek doen. Laat uw diensten, want jullie hebben zoveel diensten en jullie luisteren maar de hele dag af. Als jullie goede diensten hebben en de waarheid vertellen, kom het aan het volk vertellen wat er gebeurd is. Want al die dingen van truck en smart job van truck, militair, komen jullie dat ding vertellen. Laat de minister niet van horen en minister Amoxie, u hebt een uitlating gedaan. Maar het is allemaal begonnen bij DNA. Gaat u onderzoeken waarom de mensen zo ver zijn gegaan. Ik stond daar. Met aksono, na allerlei spekifasi, u go onderzoek en u go tegen volk sapsa. First u go sorry, disi for dat I do, this do. Bigi luku en u eigen spikriere. Go luku. En ik vraag de president alsjeblieft, verleg dat accent niet. Kijk goed met je bril voordat jullie uitspraken doen. Want ik vraag me elke dag af, met al die communicatiediensten die jullie hebben, al die sociale dingen die jullie hebben, dat jullie niet eens goed kunnen communiceren met de Surinaamse natie. Dat is mijn vraag. Wanneer gaan jullie met het volk communiceren? Wanneer ga je met mensen praten die echt in de onderneming zitten en niet als een ASFA voorzitter die niet eens een fabriek heeft? Want wanneer zijn dingen geregeld zijn, is alles oké. En al die voorzitters ook. Ook van Rafaksuur, ook van CLO. Ik ken die namen niet. Want ze zijn allemaal hypocrieten. Allemaal hypocrieten. Wanneer ze zo'n dingen krijgen, kijken ze niet naar het volk. Ze kijken niet naar hun werknemers. Want ze hebben chocolademars met jullie te maken. Daarom zoeken jullie de juiste mensen op. Hoor? Zoeken jullie de juiste mensen op. Mensen, ik ga het kort houden. Ik heb gezien dat mijn internet vandaag goed was. Ik wil iedereen bedanken die me share. Ik denk dat ik weer een van die dagen kom. Maar dit moest ik even kwijt. Ik wil ook aan de mensen vragen om alle rust. Alle rust. En ulibi de man. Want aan ondernemers rest ze u broko. Aan ondernemers zijn ze u. Alle zijn ze u chagwe. Brief me.
amo pure money of een of andere manier. Es mo paya kala. A poti valok op paya kala. Utap na nga de sandati, brada. Utap na nga de sandati. Het is helemaal niet goed. We willen hier geen Haiti hebben. Of een ander land hebben. We zijn maar met 500 zoveel duizend Surinamers. Laten we van elkaar houden. Maar laat het ook een les zijn voor deze regering. Wanneer mensen honger hebben. En u steek eet. En anderen zeggen dat we Ugwetiyang alleen naar Watra. En jullie eten bestellen 5 en 10.000 gulden. Wanneer jullie ergens op 2 tonnen zijn zwaar te chillen. Met double black en black. Je moet niet denken dat het volk niet weet. Je moet niet denken dat er eten wordt besteld. En hebben kinderen niet eens een brood gegeten. Dat is de situatie. Regering, ik hoop dat u maandag, of vandaag nog, met een goede verklaring komt. En laat stuur Pakito naar huis. Want Pakito heeft niets geregeld en dit soort dingen. Het was een heel rustige ding. Ga jullie die oorzaak zoeken. Wat? En ga zoeken wie die gasten zijn en wie die opzet is geweest. En zoek het niet naar buiten, president. Zoek het in je eigen gelederen. Zoek het in je eigen gelederen. Zoek het niet naar buiten. No bigi sorfinga de president na trat partij na trasa. Luku in je eigen omgeving. Mi sapsa met takere. Mi sapsa met taki. Bigi luku in je eigen omgeving. Sang suma. Bigi luku. Mensen, ik wil iedereen bedanken die me share, die me volgen, die me ook uitschelden. Ik wil iedereen bedanken. Alles wat ik heb gezegd, al die maanden lang. Ik hoop dat jullie gaan kijken naar mijn video's. En gaan kijken als ik ooit niet de waarheid heb gezegd. En altijd de fake news heb gebracht voor jullie. Ciao, ciao.